Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Het Oor van Battenhof. Deze keer met Bernd, goeiedag. Bernd. En Bernd, ik heb dich gezien bij de Albertijn, die gleed over straat. Ik dacht van, die moet kunnen zingen, die ziet uit alsof hij kan zingen. Ik ga daar gewoon mee proberen. Ik heb dich naar binnen gesleept en die was gelijk enthousiast. Ja, mooi hè. Ja. Normaal geen Frans Bauer zeker, of niet? Ja, maar ik was niet, dus Nee, ik wordt dacht, krank. ik vraag dich. Ja, dan een upgrade. Ja. Een upgrade. Die best lelijkste nee, die des dat gewoon. Ja. Ja, lekker ja. Nou ja, zo is het in ieder geval niet gegaan. Je huurt het al Berndkump uit Bench. En daar heet er veel optredens. Stond even voor de lui die niet weten wie Ja, ze best. tuurlijk. Boe zingt zich vooral. Welk gebied is dat? Goh, dat is eigenlijk heel Belgisch-Limburg. Dat gaat echt van oost naar zuid, naar noord, naar west. Ja. Alleen heel van boven, richting Lommel, daar zitten we nog net zo diks, maar de rest is dat heel Belgisch-Limburg. Ja. We spreken toch allemaal dezelfde taal. En Nederlands-Limburg zit ook wel regelmatig, maar vooral Belgisch-Limburg. Maar eigenlijk is dat één geheel. Hè. Ja, is ook zo. Dat vind ik ook. Just wie vroeger. Eén Limburg, daar zit geen grens meer tussen. Nee. Ja, dat hoeft ook niet. Nee. Allemaal hetzelfde. Allemaal, dat vind ik ook. En we hebben elkaar al een paar keer gezien bij optredens. We hebben een paar keer elkaar tegengekomen. Toen hebben we gezegd van, nou ja, ik zou het leuk vinden om Get Me hier in Bench te kunnen optreden. Klopt. En die gips dat dan weer andersom. Ja, nu geeft dit geen garantie natuurlijk, Nee. maar we kunnen altijd proberen, toch? Het gaat sowieso goed zien. Waarschijnlijk, hoop ik. Als ik de Schoen Vrolijk op het scherm zie, gaat dat goed komen, denk ik. Ja, die was ik nog even weg. Dat was mijn mam. Ik dacht het, de CTI-winkel. Ja. Zeg eens dat hij CTI? Nee, geen idee, maar ik kan me CTI, het even voorstellen. Dat is een BH, hè? In België is een CTI. dat Zeg je dat hij niet? Nee. Er zijn soms van die invloeden, CTI, chauffage. Nee, we zeggen kniebeschermers. Kniebeschermers. Ja. Ik hou sowieso niet van BH's. Voor mij maakt dat gewoon Goed. Eigenlijk wie die Fransen. Die Fransen doen dat. Ik heb helemaal. Laten we beginnen. Het idee is natuurlijk duidelijk. We gaan binnen een uurtje een liedje proberen te maken. We gaan het uitzoeken. We gaan kijken wat we leuk vinden. We gaan er een tekst op maken. We gaan het opnemen. En ja, als het goed is, hebben we dan een heel leuk liedje. En bij de voorgaande artiesten, ja, waren we niet voorbereid en dat maakt niet zo uit, want dat is het concept. Hè? Absoluut. Dan gaan we gewoon samen zoeken, we gaan de top 40 erbij halen. Misschien wel de jaren 50, dat maakt allemaal niks uit. Maar, en zo ken ik toch ook wel een beetje, die gips wel enigszins gaat voorbereid. Ja, je hebt de vorige aflevering ook gevolgd. Ik vind het ook leuk om net te kijken. Ik dacht dat kan niet weten. Nee, helemaal niet. Dan, als Beppie kan niemand beter, als Frans kan ook niemand beter. Laten we even duidelijker zien. Hè. Dat dat ken ik aan. De komende 350 jaar gaat dat niemand anders beter zien dan dit twee. Hè. Zo is dat. Maar inderdaad, we gaan ons best doen om aan de hielen te komen van de twee. Ja, dat vind ik heel goed. Mooi hè, dat is... Goeie uitdaging. Ik ben altijd aan het druimen en heel dik dan denk ik, dat is misschien heel leuk en dan schreef ik dat op en ik heb zo'n lijst met misschien 1000 ideeën en dan schreef ik dat op en dan... Het is wel echt zo tot Stieg, of we hebben wel langer het idee om het samen te doen zoals we gezegd, maar die gips staan ook al meteen teksten voor bepaalde liedjes. Hè? Niet dat ze dat nu al hebben, maar ik bedoel meer in de zin van, die gips meteen aan de gang. Ja, dat vind ik. Ja, als ik dagdruim en ik heb een liedje, dan ben ik ook eruit te fantaseren en dan schreef ik bij dat liedje ook op mijn telefoon van, dat is misschien het leukste weer. Of misschien is het over dat gewoon. Of dan kan het over dat gewoon. En dan ben ik al zo te fantaseren, gaat kernwoordjes op te schrijven. En... De ene zit aan de drugs, de andere aan de drank en die zit aan de pen en papier. Aan de pen en papier en dan schrijf erop. Het is ook niet leesbaar als ik het opschrijf. Nee, dat heb ik... ik kan het niet lezen. Nee, dat is eigenlijk doktermotto. Ja. We hebben een paar opties hoe we kunnen kiezen. Of eigenlijk die gips vooral veel gedaan. Ik heb eigenlijk niet zoveel gedaan. Zo ben ik. Ja, dat is niet goed. Visualiseer ik doen. Vertel, wat zijn de opties? Ja, ik luister heel dikwijls naar Radio Clara. Kent je dat? Ja, zeker. Klassieke muziek, ja. Je denkt je hebt van Mozart of van Beethoven, zo, waardoor je het... Ik wou aan het denken, ja, Beppie en Frans hebben al het rustige liedjes, misschien wat voor je wat sneller doen, of het heviger of wat rustiger. Ja, pas wel bij die gaat snel hoor. Sneller. Ja. Ik hoop niet dat ik dit allemaal moet gaan vertalen voor u, want dan heb ik echt morgen echt een week vrij. Normaal verstoort je dat toch, hè? Nee? Ja, zeker. Ja. Maar die vertelt 3 zinnen tegelijk altijd. Ja.
Over sneller gesproken, dat is misschien nog wel leuk. Dat is misschien wel leuk. Een schoenbrugske. Even snel. Echt gewoon. Wat heb ze van snelle? De laatste, dit is de laatste. Hop, hop, hop. Alleen maar leuk zo in de café zo. Ja. Hop, hop, hop. Misschien is dit wel een goede optie. Gewoon even in gedachten houden. Hebben we nog ideeën? Ja, ik schreef hier alles op. Wat bijvoorbeeld ik al jaren als idee in mijn kop heb. Speedy Gonzales. Maar ik huur daar gewoon een lekkere metzinger in. Door het een of andere gekkerij. Hoe zatte cafés, zanger zo. Ja. Dat is wel, dat kan wel iedereen verstaan. Ja, dat is. Het maakt niet uit of ze daar nu bij is of Nederland. Iedereen kan lalala. Maakt allemaal niet zo uit. Hey, die mens liegt nog wel een beetje op dich, Mitch. Op mij? Ja, nee. Vindt ze? Ja, een beetje. Ja, dit is wel knap inderdaad. Ja. Ja, donkerder haren. Ja. Fat Bone. Pat Bone. Fat Bone. Uit 1962. 1962, toen waren we... 20 jaar niet. Ja, die machine. Ik ga nog gaan zwemmen ergens. Ja. Wie oud is het dan? Oh. Ik denk dat ik een jaar of 3 jonger ben als Frans, denk ik. Oké. Ja, ongeveer hè. 75. Ja. Ja, je ziet er jonger, dat is niet goed, maar ik denk dat het... Je gebruikt zich hele goede crème, moet ik zeggen. Jij mag geen sluikreclame maken, hè. En Lidl. Lidl. Jumbo. Ja, Zo. Jumbo. Ja. Ik zou hem gaan holen, ja, echt. Nee, oké, Speedy Gonzales. Speedy Gonzales. Dus we hebben Speedy Gonzales en we hebben de laatste. Leuke opties. Moeten we nog weer denken? Ik ben normaal niet zo van, oké, we hebben het meteen gevonden, we gaan het doen. Want het leuke aan ons vind ik niet dat die anderen dat niet zien, maar we zien wel allebei echt tekstschrijvers. Ja, dat ik ook hier. Vind ik Ja. leuk. Ja. Je hebt die altijd gezegd, Mosso gaat me doen. Ja, dat ik ook hier. Vind ik ook leuk om te doen. Ja, dat is op het gemaakt dus, beschreven. Jawel. Ja. Misschien zou ik dingen, dat is, ik weet niet, maar dat is wel moeilijk om een tekst op te schrijven. Janken, maar niet janken, maar tanken. Maar dat is wel hardstyle. Misschien Tanken. Niet janken, maar tanken. Maar dat is hardstyle. Ja. Dat is wel echt beige, hè? Tanken. Ja, niet janken, maar tanken. Het gaat ook over... Ja, en mijn streekskinder, niet janken, maar tanken. Tanken, ja. Niet janken, maar tanken. Nee, janken, maar tanken. Ja, het is heel cliché, ieder maar... kind een liedje, dat is leuk. Hè? Dat is van Paloma Blanca. En... Leuk, maar... Ik vond de vorige precies toch nog het... Wat mij geen inhoud. Ja, vind ik ook. Toevallig gisteren heb ik al het opgeschreven nog. Facebook gezien, een jong meisje van, het wordt 6 jaar, die zong een liedje van Springen van zanger Kafke. Oh, een leuk nummer. Zanger Kafke, Springen. Gaat moderners. Kafke. Kafke. Dit zou je geen Limburg zien, hey. Kafke. Kafke. Ik kan zo ook in een badge zien. Kafke. Wel veel tekst, daar gaan we wel werk aan hebben, denk ik dan. Ja. Ik vind het een leuk liedje, maar ik vind het een beetje zo'n studentenliedje. Ja, wat ik bedoel? Ja. Niks mis met het liedje. Nee, maar het klopt wel. Maar er zit veel tekst in en dat is prima, dat kan. Hè. Maar voor mijn werk. We shuddelen dat even uit de mouw. We shuddelen dat uit de mouw. Hey Google, morgen eens een tekst van zanger Kafke in het Maastrichts. Ja, dat kan hè. Google kan dat. Ja, ChatGPT dat. Oh, zie je, voor geen werk niet zelfs. Van de Nederlandse feestzanger. Hij heet ik gehoord. Hey. Voilà, veerdig. Oppakken die handel. Hoppa, wat overlijstig heb ik een ChatGPT gewoon gaan laten schrijven. Zijn maar lieken 10 stem op mijn stem. Oh, dat is goed. Ik weet niet of ik dat een compliment vind. Maar ja, goed. Nee, dat is geen compliment. Ja, misschien moeten we gewoon een keuze maken tussen de liedjes die we al hebben. De laatste. De laatste, ja. Speedy Gonzales. Ik denk dat het het beste was. Ja. Van Springen van Kafke, maar dat... Nee. Net niet, hè? Doe van niet. Mart Hoogkamers zitten met Ik ga zwemmen. Ja, nee, dat ben ik... Er zijn pas 50 versies opgemaakt. Ja, misschien is Engelbewaarder. Als we dat eens gaan, dat gaat succes hebben. Engelbewaarder. Ja, dat is Erik Jasper tegen... Dat nog nooit zo is gebracht. Ja, is dat goed? Echt? Erik Jasper, ja zeker. Het juiste moment om uit te komen, hè, Engelbewaarder. Ja, is dat zo? Ja, dat is nieuw. Dat is nieuw. Ja, misschien een beetje, maar bij ons dat zou wel passen. Nee, goed gewerkt. Nee, oké. Ja, ik ga zwemmen, is ook goed gewerkt. Hè, want ik ga zwemmen in blote pummen.
Echt? Is dat Nee, het? Ja. nee. Maar het is wat, het telt tot 3 voor doen. 1, 2, 3, Speedy Gonzales. Oh, het is beslist. Oh, bedankt. Voor mij maakte het eigenlijk niet goed. Dus. Ja, nee, voor mij gewoon niet, maar Ja, dat is goed. Dan als het maar Speedy heb Steve ons Gonzales is. over de lijn getrokken. Voilà. Speedy Gonzales. Dat moet er zo met ons studio. Gewoon lekker. 6 uur later, we hebben een liedje. We zijn nog maar 10 minuten bezig. Ja, dat is goed. Eigenlijk Ja, we dat dat wel. is, ik moet wel zeggen, dat is wel een van de snellere. Ja. Dat de Suzanne is. Ja, dat vind ik wel sterk, omdat dat zo zaad is. Dat de Suzanne is. Dat de Suzanne is. Hey Rosita, I have to go shopping downtown for my... Als we daar gewoon aan kalkoen in plakken. Kun je het proberen? Dat was dus weer altijd. Daar heb ik echt veel straf voor gekregen. De kalkoen en de toeter. Is dat ook? Ja, ik ken... Ja, oké. Ik heb... Ja, goed. Op de bank omdat er zo zaad is. Slop, Ja. slop op straat, slop op de bank, slop. Herken die niet stoon omdat er zo zaad is. Ja. Ken misschien zo, hè? Je kan me storen omdat het zo zaad is. Ik kan nu nergens naartoe. Ja, dat is misschien wel een leuk idee. Ik kan nu... We gingen naar de koffie toch? En ja, de koffie gaat toe. Gaat met dat koffie toe. En de koffie getouw. En de koffie gaat toe. Dat is misschien wel leuk, hè? Boemotter, dan motter je terug naar hoe hè? Ja, dat is... En la la la, alleen maar la la. En hoe keer? En de koffie, er ging maar in het drinken. Het gaat echt snel met die, is echt fijn samenwerken. Ken ik die Knip, ook in knip, knip, knip. Sinterklaas gedichtjes? Natuurlijk, Sinterklaas, leuk. Of ik not nu terug naar mijn vrouw. Dat zag je tegen zijn vrouw. Ja, dat is ook leuk. Ja. Je kent niet storen wat er zo zaad is. En de koffie gaat toe. Er ging maar in het drinken. Dat zag je tegen zijn vrouw. Er wordt terug over een uurtje, dat ken ik zeker van de baan. Of ze gaat even... De kossie. Dat kost hij zeker van de baan. Terug zien naar een uurtje. Ja, dat kost hij zeker van de baan. Ja, zeg dat zo? Ja, zeg je dat hij ook net? Kind ze van de baan. Of dat Zeker. van de baan, hè? Op. Zeker van de baan. Ja, of zeg ze... Oh nee. Ja, Van ik weet het niet. Dat kost hij Zeker zeker van op de- en aan. Zeg ze dat zo? Ja, bij ons zeggen de kind ze van de baan. Dat in orde Ja, komt. maar De kind ze zeker... de op van... De op en aan gewoon. Wordt dan niet gewoon. Dat is als ik gefrustreerd ben. Dat komt ook al koen. En je gaat niet vragen of het kalkoen dan tijdens mijn optreden is. Hè. Nee. Voor iedereen die dat vroeg, €5. Best nummer kalkoen, best nummer toeter, toeter. Tuterstientje. Kost je zeker op een naam. Nou, weet ze, maken we niet zo, dat ze bij dich wel gezegd wordt sowieso. Dan, ja, Ja. weet je niet zo. En Dus, denk zo, als dat nog net gezegd werd, hebben we er nu een onderdrukking dan wordt, dan wordt dat. hey, bedoel ik. Ja, dat kind ze zeker van de baan. Ja, Ik ben toe. komt dat in Kunt ze de zeker van de Maastrichter Dictionary? Ja. Hier, shit, alsof ik wou overgeven, maar ik wou even. Ja, maar ik snap wel. Je bent trakteer dan Dat kind ze zeker op een naam. Hier spreekt nu op een kleurtje. Maar eenmaal in de café is het iets zo gegaan. Ja, dat is dus bij ons. Gaan, gegaan. Ah, gegaan net. Ja. Hij zeggen ze ja. Gegaan. Gegaan. Kijk de beer, kun je de kraan. Dat werkt altijd. Santana heeft dat ook gebruikt, dat werkt. Man. Dat werkt, dat is Al het kijkbeer, kun je de kraan. Of inderdaad, het idee van de haan misschien ook. Tot het krijgen van de haan. Geet oog, hè? Blijf Maar tot hij- het krijgen van de haan. Ja, dat is misschien ook wel leuk, hè? Je kan niet storen omdat het zo zaad is. En de koffie gaat over. Je ging maar in het drinken. Dan zag je tegen zijn vrouw.
Hij zal maar terug zien al een uurtje. Dat kost hij zeker van de bal. Maar hij bleef zich amuseren. Tot het krijgen van de hond. Ja, Oh, ik vind het leuk. ik heb gewoon echt kippenvel. Nee, of hinnevel, wie ze dat zijn. Of chevraaien. Chevraaien heb ik Van geen. de kalkoen. Ja, echt. Kalkoen. Maar het is ook misschien omdat de rood open staat. Dat is toch gewoon... Oh nee, het is geen rood open. Nee, dat is toch van de tekst. Het is een toptekst! Ja, No way! We komen al aan de Achillespees van Beb. Helemaal even naar over zoeken. Nee, Achillespees vind ik al heel straf. Ja, absoluut. Die banaan trouwens Ja, ook. waar vandaag. zal die banaan? Ja, Ja. dat vind ik wel... Ja, die leuk, zag denk ik, hè? die dacht tot het erin gefotoshopt was. hè. Ik krijg dik zo de vraag van wat heeft dat nu voor betekenis eigenlijk, die banaan op de achtergrond. Ja, dan om een heel lang verhaal heel kort te maken, ja niks. We hebben Nog lang? We zijn snel bezig, man. ja, maar ik moet zeggen, die knalt zo wel allemaal nee, normaal echt. Nou, het tweede couplet dan, dus we gaan voor een nieuw couplet. Yes, nu compleet. Dat is er wel. Ja, man. Ja. We zijn nog wel vast bezig, hè. Het gaat nog goed. Hoe heb ik nu zo lang gezeten? Ik zit te wachten met mijn eten. Dat er te lang. Ja, dat Ja, kan dat is wel wel leuk, hè? in de derde zin. Hoe heb ik nu zo lang gezeten? Want het is nu al zo laat. Zit tijd te wachten met het eten. En die is meer zo zaad. En dat is hoe zaad is. En de café ghetto. Dat is hoe zaad is. Nu is er terug bij zijn vrouw. Dat er nu al terug is, hè. Dan is het La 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. 1, 2, 3, 4. Dat is hoe zaad is. Zo, Super. Bernd. Bernd. Yes. Ik heb eigenlijk de namen niet vandaan. Geen idee. Dat is, ja. Het gaat Duits naar schijnt, hè? Nee? Ja, zeg eens Also. dan. Also, maar ja. Zo. Geen idee. Ze hebben me dit gegeven en ik heb het moeten accepteren zoals het is. Helaas. Zo is dat. En zo is dat. Nou, maar denk je tot het gaat kunnen worden? Altijd een raar vraag, maar... Kennen we. eh, Meestal, nu laat ik met meestal, als ik leedjes maak, dan zit ik altijd mis. Soms denk ik, dat gaat het net weer niet. En dan wordt het dat soms wel. ja, En dit gaat het niet worden. dit gaat het net weer. We laten de lui beslissen, want vanaf 500 likes gaan we het mooi brengen. Ja. Of 700 tralala's. Hè. 700. La la la. Tralalalalalalala. Laat tegelijkertijd even weten, weet je, in de volgende afleveringen zou je het wel zien. En dat hoeft niet allemaal in Maastricht te zien, dat zie je ook. Maar Frans Bauer kent hem maar. Frans Bauer, die spreekt, ik ken, ja, een liedje van Frans Steunis, kan al zingen, heb je Ja. al eens gehoord? Ja, heb ik al gehoord. Ja, dat deed toch goed. Wat Stieg nog gaat zeggen was, immers de complimenten doen. Ja. Nee, oké. Tot weer als het is. Ik wou de goudvis nog even vandaag zeggen, maar Oh, de goudvis. ik heb geen goudvis meer. Dus Oh. doet het sinds vorige week. Mensen. Ik wil geen vis. Gewoon. Oh ja.